1966 en ze was de afgelopen periode even op Curaçao en ging daarna door naar de Dominicaanse Republiek. Dit allemaal in het kader van het Eurolat-conferentie. Dat is een conferentie tussen het parlement van Europa en de parlementen van Latijns-Amerika en het Caribisch gebied. Samira Rafaela sprak daar namens het Europarlement. Er waren ook mensen aanwezig van Curaçao. En we belden met haar gisteravond en vroegen hoe het is gegaan tijdens de Eurolat-conferentie. Het is een delegatie die 2 keer per jaar minimaal bij elkaar komt. Dus aan de Europese kant, maar ook aan de Latijns-Amerika en de Caribe-kant. Het is heel bijzonder dat het dus ook deze keer in de Cariben gebeurt, Santo Domingo om precies te zijn. En het is ook gewoon heel belangrijk voor mij en voor de representatie van Caribische parlementariërs, maar ook de onderwerpen die ook echt heel belangrijk zijn voor hier in de Cariben. Dus het is maar 1 uur vliegen van Curaçao. Ja. Dus ik was er snel in vergelijking met de andere Europarlementariërs, omdat ik natuurlijk al een week op Curaçao was. En we hebben een succesvolle delegatiebijeenkomst weer gehad. Waar ook representanten van het Curaçaose parlement zijn. De voorzitter van het parlement van Curaçao is er. Amerika, maar ook van Sint Maarten is aanwezig. En dat is heel goed, dat moeten we ook echt blijven volhouden, want die representatie is heel belangrijk. Natuurlijk vroegen we haar, behalve wie er allemaal aanwezig waren, ook wat daadwerkelijk de onderwerpen waren die zijn besproken tijdens de conferentie. En we hebben het deze week over gedeelde economische belangen gehad. We hebben het over de verandering van het klimaat gehad. De enorme gevolgen ook voor de klimaatverandering. Ik heb vandaag ook in een sessie over klimaatverandering aangegeven dat we ook echt een strategie moeten maken voor de eilanden en landen in het Caribisch gebied. Ik heb Curaçao en Bonaire als voorbeeld ook genoemd. Daar waren ook de experts en de sprekers die waren het daarmee eens. Denk ook aan de Europese investeringsbank die aanwezig was en dat ook echt erkende dat er ook echt een investeringsstrategie moet komen voor de eilanden. Om te zorgen dat de klimaataanpak, maar ook de financiering daarvan, dat op een goede manier gebeurt voor de populatie, voor de mensen die er wonen. Voordat je daarmee verder gaat, kan Europa daar dan als voorbeeld voor dienen voor het Caribisch gebied? Nou, sterker nog, ik denk dat het Caribisch gebied ook als voorbeeld dient voor Europa. Wat we ook weer bij deze delegatie ontdekken is dat we ook in kansen moeten denken. Zeker als je het hebt over innovatie en technologie. Om klimaatverandering goed aan te pakken, dan heb je hier juist in het Caribisch gebied zoveel ruimte en mogelijkheden. Waar ook de wetenschap in kan investeren. Om te laten zien hoe we op een goede manier met die klimaatverandering om kunnen gaan. Dus mijn boodschap is ook dat we in kansen moeten nadenken. Ook in kansen moeten denken. Naast klimaat is er ook over andere onderwerpen gesproken. Onder meer over vrouwenrechten en de inbreng van vrouwen in belangrijke zaken. Ik ben natuurlijk ook de voorzitter van het Vrouwenforum van Eurolat. Dat was dus vandaag ook mijn laatste Vrouwenforum voor dit mandaat. Wat ik mocht voorzitten. En daar hebben we het gehad over vrouwen en migratie. De gevolgen voor vrouwen met een migratieachtergrond in het Caribisch gebied. Die op allerlei manieren ook uitsluiting kunnen ervaren. Discriminatie, maar ook racisme. We hebben het ook over de situatie in Haiti gehad. En we hebben het ook gehad over vrouwen en meisjes in het algemeen. In conflictgebieden en tijdens oorlog. Er speelt natuurlijk heel veel in de wereld. En de boodschap vandaag was echt dat wij ervoor moeten zorgen dat onze vrouwen, dat vrouwelijke leiders, dat vrouwelijke vertegenwoordigers aan tafel zitten bij vredesprocessen. Aan tafel zitten bij op het moment dat er wordt onderhandeld over vrede, op het moment dat er onderhandeld wordt over rust en orde in de maatschappij en samenleving, dan zie je dat vrouwen daar een hele goede rol in kunnen spelen. En daar is het vandaag over gegaan. Maar is het dan dat vrouwen een meer vredestichters kunnen zijn dan mannen? Of kun je het niet zo generaliseren? Nou, ik denk niet dat je het zo kunt generaliseren. Maar ik heb wel vandaag gezegd dat vrouwen hele goede leiders zijn. En dat
we er echt voor moeten zorgen, want de cijfers zijn echt heel slecht als je kijkt naar hoeveel procent van de vrouwen in het algemeen betrokken zijn bij hoge functies als het gaat om vredesprocessen in de wereld en vredesonderhandelingen in de wereld. Dan is het aandeel van vrouwen aan die tafels is heel laag. En wat ik in de praktijk weet en wat ik ook zie, ik ben zelf ook een vrouw, is dat vrouwen heel goed kunnen onderhandelen en inderdaad vrouwen een boel goede kwaliteiten meenemen naar dit soort tafels om inderdaad vrede te stichten. Tot slot zei Samira Rafaela nog dat er veel erkenning, waardering, herkenning in de Dominicaanse Republiek te meten viel voor Curaçao. Als ze zelf zei Curaçaose roots te hebben, leverde dat veel positieve reacties op. En ze zegt het is ook maar een uur vliegen van Curaçao.